Mario van der Ende bij het 11 EK Strandfeest on Tour vanuit het Gooi. Ik heb de volgende vraag aan jou. Een maand of twee geleden was Blatter er ineens om voor wat betreft elektronische doelbewaking. Platini niet, die zei toen op dat moment dat hij heilig geloofde in zijn vijfde en zesde official. Inmiddels denk ik dat hij wel heel veel spijt moet hebben van die opmerking. Nou, ik denk dat dat hele idee, dat het inmiddels natuurlijk failliet is verklaard. Na de wedstrijd Oekraïne-Engeland, toen die bal heel duidelijk de doellijn gepasseerd was, waar de vijfde of zesde official, hoe je het noemt, loodrecht op de situatie kijkt. En gewoon blijkt dat het menselijk oog kan falen. Nou ja, goed, ze hebben natuurlijk jarenlang, Platini heeft dat plan geopperd. Nou, daar heeft Colina in zijn voetspoor zeer slaafs gevolgd. En ook constant in een soort propagandastunt. Ik weet ook nog wel dat voor elke Champions League of Europa League wedstrijd een spotje voorbij kwam van Together of Now We See More. Ja, toen heb ik al een keer 2 jaar geleden aangegeven, ook bij Colina zelf, van je moet die slogan veranderen. Want het gaat erom dat je Together We See The Same Thing. Ja. Want hoe meer mensen kunnen bepalen of in ieder geval advies kunnen geven, hoe groter de discussie kan zijn. Kijk, het belangrijkste is dat je dus in zo'n groep arbiters die dus samen moeten werken, probeert de eenheid van waarneming te krijgen. Ja, en nogmaals, het hele plan is natuurlijk nu failliet. En ik ben ook blij wat je net in je inleiding zei van Blatter, dat hij eindelijk om is. Ik heb Blatter een aantal jaren zelf van heel dichtbij meegemaakt. Dat hij elke vergadering begon van zolang ik voorzitter ben, prevaleert het menselijk oog boven het elektronisch oog. Maar ja, goed, na Zuid-Afrika, de wedstrijd Duitsland-Engeland en ook nu weer. De belangen zijn zo groot. En als je als sportbond, grote sportbond, ook nog propageert dat je respect en fair play hoog in je vaandel hebt, dan denk ik dat het heel belangrijk is dat fair play, zeker met elektronische hulpmiddelen, gewoon de boventoon gaat voeren. En ik denk nogmaals dat elke voetballiefhebber, of je nou voor Engeland bent of voor Oekraïne bent of voor Duitsland, maakt niet uit, maar hiermee gebaat is. Want hoe eerlijker het eindresultaat, hoe beter het is voor de sport. Het is heel grappig dat in twee hele grote toernooien, in twee verschillende wedstrijden, van die monumentale fouten zijn gemaakt. Die eigenlijk het omslagpunt betekenen om de grote bonden om te krijgen van iets wat ze al die tijd gepropageerd hebben. Van dat kan je niet meer maken. Eigenlijk een grappig toeval. Ja, een grappig toeval. Maar er zijn natuurlijk, ik kan me ook nog 2 jaar geleden herinneren, op weg naar Zuid-Afrika, de wedstrijd Ierland tegen Frankrijk. Dat die hensbal van Thierry Henry. Ja, kijk, er zijn ook in de Europa Cup. Kijk, ze gaan nu natuurlijk ook met cijfertjes proberen ze hun gelijk te halen. Maar kijk, er zijn natuurlijk ook heel veel voorbeelden. Ik kan me herinneren dat FC Twente tegen Tottenham Hotspur voor een Europa Cup wedstrijd een paar jaar geleden ook helemaal, zoals op z'n haar zeggen, de kuikenbakken gingen. Door een verkeerde beslissing van een vijfde official. Ja, daarnaast is er natuurlijk ook nog zoiets van, zijn de vijfde en zesde officials, zijn die in de hiërarchie, staan ze natuurlijk altijd op een lager plan dan de man die in het midden die wedstrijd loopt te fluiten. Er moet dus ook een bepaald vertrouwen zijn. En dat zijn allemaal situaties die meespelen, denk ik, met beslissingen nemen. En daarom is het een zegen, echt een zegen op dit soort toernooien en dit soort grote wedstrijden, waar zoveel belangen in omgaan, dat we heel snel gaan beginnen met elektronische hulpmiddelen. Om nog even verder te zagen aan de poten van de vijfde en zesde official, het was mij ook opgevallen in het toernooi, is dat een aantal strafschopbeslissingen niet werden gegeven, terwijl de situaties ook vlak bij hen voor de ogen plaatsvond. Ja, er zijn situaties. Het begon al in de eerste wedstrijd met Griekenland-Polen, dat een hensbal was. Je hebt natuurlijk Nederland-Denemarken met twee duidelijke hensballen gezien. Er is zelfs een wedstrijd geweest, weer Griekenland, want die zijn echt heel erg, jij noemt het geluid, ik noem het benadeeld. Tegen Tsjechië, dat er een speler voor een zwalbe werd. Die werd pootje geraakt en die kreeg een zwalbe tegen en een gele kaart. En kon daardoor de kwartfinale niet missen. Ja, en dat zijn situaties die nogmaals op zo'n toernooi gewoon niet thuis horen. Eén laatste ding. Normaal gesproken worden in toernooi altijd strenger gefloten dan in de normale wedstrijden. Ik heb het idee dat het dit toernooi omgekeerd is. Er wordt meer door de vingers gezien dan normaal. Ja,
dat zou een conclusie kunnen zijn. Je kan natuurlijk ook denken dat een heleboel scheidsrechters niet goed waarnemen en de situatie is niet op de juiste situatie inschat. Want ik denk nog steeds dat ik heb overtredingen. Ik heb van de week, het was bijna een spelletje, 3 op een rij van Samaras. Ja, die had gewoon 3 keer het veld uitgestuurd kunnen worden. Ja, en zo zijn er natuurlijk nog. En wat denk je van de overtreding van Willems in de laatste wedstrijd tegen Portugal? De doodschop die Shevchenko vlak voor het einde gaf bij Oekraïne tegen Engeland. En zo zijn er nog een groot aantal. En zolang de scheidsrechters dit met de mantel de liefde, dan is er nog met de mantel de liefde bedekken, is er nog een hoop werk aan de winkel. Ja, wat is zo'n mooi ding. Kan jij de arbitrage, de totale arbitrage, een cijfer geven op dit toernooi, wat zou je zeggen? Dan kom ik op een zesje. En dat heeft vooral te maken dat, wat ik zeg, het varieert. Als ik dus de leiding zie van Skamina, de jongen die de scheidsrechter die Nederland, Denemarken floot, maar ook de laatste wedstrijd van Griekenland. Ja, daar zitten laat ik het maar tussen aanhalingstekens, fouten in. Ja, en niet bestrafte overtredingen en niet bestrafte strafschoppen. Ja, dan hoort hij thuis op dit toernooi? En dat is echt de ondergrens. Terwijl, ik heb dat al eerder bij jullie ook al een keer gezegd, met Howard Webb, die prima floot. Er zijn gewoon de Portugese scheidsrechter, Poenka, prima. De Turkse scheidsrechter tot nu toe prima. Dus wat dat betreft is het verschil gewoon te groot. En ik denk dat het voor elk groot toernooi een zaak is om in ieder geval de arbitrage nu eens een keer, als je de 12 beste wil nemen, dat je ook eens een keer moet gaan overwegen om ze niet alle 12 uit verschillende landen te nemen. Maar er zullen ongetwijfeld 3 Italiaanse scheidsrechters, Rizzoli vond ik prima fluiten de laatste wedstrijd. 3 Italianen. En voor mij komen er 3 uit Malta, 3 uit Luxemburg. Maar je moet er gewoon eens een keer echt niet meer voor de politieke keuze gaan. Want iedereen tevreden houden. Maar echt voor kwaliteit zoals ze zeggen dat ze doen. Dankjewel.